Vandaag heb ik een lied voor jullie geschreven. Ik zou het leuk vinden als jullie liken en dit lied delen met al jullie vrienden. Het is een parodie. Fuck die bouwers, deels met towers, salt spring, easy wind. I want to thank all of you for watching. See you guys next time. This video is sponsored by Fortnite Monopoly. Bedankt Fortnite Monopoly voor de sponsor. That's huge, man. This gameplay is een promotievideo voor mijn nieuwe lied. Ik hoop dat jullie mijn lied nice vonden. Ik heb deze muts aan, omdat ik de comments over mijn haar echt volledig beu ben. Jullie moeten ook geen GoFundMe page opstarten, dat ik een kapbeurt. Als ik kaal ben is het niet goed. Als mijn haar laat groeien is het ook niet goed. Lijkt het nu ook van die mensen die op Tumblr zaten vroeger. Let's go fucking saw die spit! Zullen jullie geloven als ik zag dat dit eerste potjes van de dag, dat ik net wakker ben? Ik had gisteren een hele Fortnite video opgenomen, er was geen game sound. Dat is ook waarheid. No time to cry, man. Only time to wreck some noobies. Die gameplay was fucking hard. Het was geen game sound. Oké, we gaan niet fucking pushy doen, we pushen gewoon direct op iedereen! No time to sleep! No time for sleep! De eerste kill van de dag was waarschijnlijk... Mijn aim is zo poep, ik snap waarom dat ik niet opneem in de ochtend. Ik snap waarom dat ik meestal eerst wakker word en zo voordat ik iets opneem, maar... Ik wil beginnen editen aan die video. Maar ik ga er niet over huilen. Ik ga even fuck dat ik die gameplay kwijt ben. Het maakt wel beter. Er was één iemand in Salty Springs. Zoals ik zei, de easy wins. That's some great bait, man. Too chill. Oké, this guy pushed. Wat een noobie, man. Big noobs. Big noobs. Oh. Kom uit je hut. Kom uit je fucking hut. What the fuck? Wat dacht die guy? Zo'n beetje dom pushen met een stomme vliegtuig. I'm in the airplane, man. Trying to fuck you up, huh? Oké, deze aim is nog moeilijk. Ga deze dude opfokken! Oh, bouw anders weer. Snap je? Het helpt niet echt als je iets bouwt, maar... Thanks for the kill, man. Trying to kill me. Ha! What the fuck? Ik vind gun wel nice. Ik ben helemaal aan het trainen omdat het ochtend is en zo. Kan ook zijn omdat ik koud heb. Ik besef nu pas dat ik er echt heel raar uitzie met deze muts. Als ik die muts niet aan zou doen, dan zie ik niks. Dat waren losse flodders. Even de enemy lokken met een beetje losse schoten. Als ik een kill krijg met mijn trap, dan weet je daar iemand voor die mini potion gegaan is. Now I'm gonna fuck you up, man. Okay. Where fuck you at, man? You dead. 5 kills. Nog 9 mensen. Ik weet niet of jullie het zien, maar ik trail helemaal. Ik ontbijt niet 's morgens, dus ik heb gekookt. Oh. Oh. Oh, dit is moeilijk, man, maar... Oké, deze stress voor de eerste game van de dag. Oké, de bait is mislukt, want ik had de deur laten openstaan. Natuurlijk, iemand heeft mijn fucking potion genomen. Oké. We fucking good. Easy. Easy, clean kill, man. De mensen op PlayStation zijn zo goed. Dat is zo nice. Oké, dus het ding is dat ik hier achter al gewoon kan blijven zitten. Oké, maar die kill ga ik wel halen hoor. What the fuck? Ik zag een hoofdje. What the fuck is dit? Oké, nog 2. En er zit 1 op mijn dak. Er is 1 iemand daar aan het pushen en de andere zit op mijn dak. Misschien moet ik gewoon stil naar de back gaan. Hello, motherfucker! We gaan hem pakken. We got this. Oh nee, ik zit in een storm. Dat is niet de bedoeling. Oh.
What the fuck? Zo! Wat een kut game. Jullie gaan, dat was echt een kut game. Mag geld spaalheim en damage? Snijs mij, what the fuck? Weten jullie wat het ding is? Mijn oma moest normaal een uur geleden om mij komen om te gaan eten. Zij is hier niet, maar ik heb geen telefoon, dus ik kan haar niet bereiken, want zij heeft ook geen Facebook of zo. Weet jullie waar ik nu ga droppen? Till fuck that! Oh fuck. Die achter mij heeft een gun. Ik heb ook een gun. Get the fuck out! Je weet dat deze game gek gaat zijn als er zoiets gebeurt in het begin. Jullie, deze loot, dat is genoeg om een game te winnen. Hallo, blauwe helm. Get down. Weet je wat ding nu vooral is van die mensen die met die blauwe helm skins spelen? We denken nu dat ze zwaar OG zijn, omdat die skin al oud is en zo. Skin still ugly as fuck, though. Er is een reden waarom elke fake broer die skin gebruikt, snap je? Check dit. Als dit lukt... Oké, okay, Tilted Towers. Oh! Hello! Hello! Oké, maar... Bye! Mensen doen altijd zo stoer. Met een stomme hit. 5 kills, we back. Er weer 2 mensen aan het wachten. Nee, launcher! Oh! Oh! What the fuck? Oké, 2 HP. Moet ik hier wel echt get the fuck out, man. Deze HP is niet meer oké, man. Dat is een goede rijm. Ik moest hem nog 1 keer raken en dat is klaar, hè, maar wat fuck? Hoezo die laatste kogel kon ik niet gewoon? Ineens mijn gun raken niks meer. Ik raak alles op ijs, raak niks meer. Wat het? Helemaal klaar, baby. Geef me gewoon een fucking win. Check dit. Ik denk dat hier wel een paar mensen gaan droppen. Dat is retail, bro. Oh shit. Get the fuck out, leave me alone. Leave me alone! What a great start for this retail role gameplay. Ja, dus, de loot is om te huilen. Blauwe MP5, witte M4. Shit, man. Nog steeds shit loot. Weer mijn kill gestolen. Waarom wordt mijn kill altijd gestolen op het laatste dingetje? Fuck! Stop! Ik moet reloaden! Wow, wow. Fuck retail, Rome. Bedankt om te kijken naar deze video. Deze outro, ja. Deze gameplay is gewoon voor de outro. Als je deze video al bij wacht klikt, dan kan het nu. Als je nog blijft voor de outro gameplay, dat is nu, man. Welkom bij de outro gameplay. Het was weer een geweldige Fortnite video. We hebben weer een paar Victory Royales gehad. Dat was awesome. Ik wil jullie heel erg bedanken. Want de views en alles zijn de laatste tijd echt weer hoger dan ooit. I'm really happy. Ik weet niet hoe ik jullie het beste kan bedanken. But I really want to say. My motivation is like huge. What the fuck. Blijf zeker naar mijn video's kijken. Haha. Haha, zolang hij het niet doodgaat is alles oké. Okay. Als jullie nog geen duimpje omhoog hebben gedaan, doe dat dan zeker. Er zijn nieuwe kleren onderweg. En ik maak jullie een beetje hyped in deze outro gameplay. Het is echt fucking gek. Ik ga nog niet zeggen wat het is, maar het zijn witte longsleeves. Ha. Ik heb net wel gezegd dat het is. Weet je, we zijn eigenlijk wel goed aan het spelen. 4 kills. Vonden jullie dit nu een leuke video? Dan zou ik zeggen, blijf zeker kijken voor meer video's. Wow. Oké, fuck deze outro gameplay, man. We kunnen we done with fuck! Echt hoofdpijn van Fortnite, ik krijg hard ritme stoornis. Niet chill, man. Hey, bedankt om te kijken. Tot de volgende keer. Bye! Ik was de vechtersbaas van de basisschool. Zo zou je het kunnen zeggen. Ik was gewoon koning vecht. Kom, ik wacht dus wel van zijn fiets geduwd, bro. Waarom heb je daar niet gewoon gezegd bij? Yo! Ha! Wat fire me? Ha! Op dat moment was hij misschien nog niet koning vacht. Het was een later chapter van zijn leven dat hij koning vacht. Ik hoor er meer over, wet. Alsjeblieft, maak een deel.